Bakkers Café Brood is een bedrijf waar mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt werken. Hun brood is wereldberoemd in Nijmegen en omstreken. Onze impactmeting was een onafhankelijke meting doordat wij samen hebben gewerkt met externe partij, Avans Impact uit Amsterdam. Zij hebben eigenlijk onze onderzoeken, de vragen die we hebben opgesteld, de manier van meten en de conclusies die daaruit getrokken zijn, gevalideerd. Dus echt over onze schouder meegekeken, kritisch bevraagd. Wat wil je meten? Hoe ga je dat doen? Meet je daarmee ook wel wat je zegt te meten? En mag je dit daar ook wel voor conclusie uittrekken? Dus zij hebben ons daar met de loep met ons meegekeken, zeg maar. Ja, soms staan achter de broodjes. Of ik doe de was even. Het bedrijf heeft onlangs een impactmeting laten doen. Waar je eigenlijk mee begint bij een impactmeting is het maken van een theory of change. Je gaat dan eigenlijk een soort van voorspellen van we verwachten dat hier onze effecten liggen. En dat ga je langzaamaan terugbrengen naar stapjes van wat doe je dan, wat is dan je input, wat is dan je output. En Avans heeft ons bijvoorbeeld geholpen met hoe meet je dan die elementen daarin. Ja, ze zijn aardig. Soms ook niet, maar leg eraan hoe. Het Bakkerscafé wilde weten of hun werk echt aankwam bij de mensen voor wie het bedoeld was. Drie pijlers hebben we ons onderzoek opgericht. Met name op de ontwikkeltrajecten die we hier aanbieden. En dan het effect daarvan op de mensen die ontwikkeltrajecten volgen. Op de opdrachtgevers daarin, dus overheid, maar ook zorginstellingen, reïntegratiebureaus bijvoorbeeld. En de buurt. Volg ons online via Facebook @altijd_n1. Op onze website n1.nl of via Twitter @altijd_n1. Want Nijmegen is altijd N1.